En we lezen daar uit 1 Corinthiërs 10, de versen 6 tot 12. Donc nous lirons comme Ik vraag daarvoor. texte d'introduction 1 Corinthiens 10, versets 6 à 12. 1 Corinthiens 10, 6 à 12. Deze gebeurtenissen zijn ons ten voorbeeld geschied, opdat wij geen lust tot het kwade zouden hebben, zoals zij die hadden. Word ook geen afgodendienaars, zoals sommigen van hen, gelijk geschreven staat, het volk zette zich neder om te eten en te drinken, en zij stonden op om te dansen. En laten wij geen hoererij plegen, zoals sommigen van hen deden. En er vielen op 1 dag 23.000. En laten wij de Heere niet verzoeken, zoals sommigen van hen deden, en zij kwamen om door de slangen. En moord niet, zoals sommigen van hen deden, en zij kwamen om door de verderfengel. Dit is hen overkomen tot een voorbeeld voor ons, en het is opgetekend ter waarschuwing voor ons, over wie het einde der eeuwen gekomen is. Daarom, wie meent te staan, zie toe dat gij niet vallen. Gij hebt geen bovenmenselijke verzoeking te doorstaan, en God is getrouw, die niet zal gedogen dat gij boven vermogen verzocht wordt. Want gij zal met de verzoeking ook voor de uitkomst zorgen, zodat gij er tegen bestand zijt. Tot zover de schriftlezing. Donc, 1 Corinthiens 10, versets 6 à 12. Ce sont là des exemples pour nous, afin que nous n'ayons pas de mauvais désirs, comme ils en ont eu. Ne devenez pas idolâtres, comme certains d'entre eux, ainsi qu'il est écrit. Le peuple s'assit pour manger et pour boire, puis ils se levèrent pour s'amuser. Ne nous livrons pas à l'inconduite sexuelle, comme certains d'entre eux s'y livrèrent. Il en tomba 23 000 en un seul jour. Ne provoquons pas le Christ, comme certains d'entre eux le firent. Les serpents les firent disparaître. Ne maugréez pas, comme certains d'entre eux maugréèrent. Les destructeurs les fit disparaître. Or tout cela leur est arrivé à titre d'exemple et a été écrit pour nous avertir, nous sur la fin des temps est arrivé. Ainsi donc, que celui qui pense être debout prenne garde de tomber. Aucune épreuve ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Or Dieu est digne de confiance. Il ne permettra pas que vous soyez mis à l'épreuve au-delà de vos forces. Avec l'épreuve, il ménagera aussi une issue pour que vous puissiez la supporter. Amen. We willen nu graag luisteren naar de boodschap die onze broeder wil brengen. Nous écouterons maintenant le message qui nous sera apporté. Goedemorgen iedereen. Gezegende Sabbat. C'est une joie d'être parmi vous ce matin. Het is een vreugde om hier bij jullie te zijn vandaag. Avant de démarrer, j'aimerais savoir s'il y a un médecin ou quelqu'un qui travaille dans le domaine de la santé. Oui. Pas médecin. Dus vooraleer ik begin, À quoi ça fait référence pour vous? Voilà. Et la question que j'aimerais nous poser ce matin, se pourrait-il que notre électrocardiogramme spirituel soit mort? dus de eerste vraag was, is er iemand in de zaal met enige kennis van de medische wetenschap? En een aantal mensen staken de hand in de lucht. De volgende vraag was, hebben jullie herkend of weten jullie wat dit filmfragment weergaf?
Toen kwam er een technisch woord dat ik niet precies kan vertalen, maar het kwam er eigenlijk op neer dat uiteindelijk die persoon sterft. En dus de vraag is het eigenlijk mogelijk dat deze video eigenlijk op een of andere manier weergeeft de toestand van onze geestelijke toestand de dag van vandaag? Se pourrait-il que notre électrocardiogramme ne redémarre plus? Zou het kunnen dat onze hartslag niet hervat? Ou qu'il fonctionne au ralenti? Of dat hij vertraagd werkt? Se pourrait-il que nous ayons besoin d'une greffe parce que notre cœur ne fonctionne plus, que nous ayons besoin d'un nouveau cœur? Zou het kunnen dat wij een chirurgische ingreep nodig hebben, of dat wij eigenlijk zelfs een harttransplantatie nodig hebben? Et le texte que nous venons de lire dans 1 Corinthiens, En de tekst die zo net gelezen geweest is in 1 Korinthe, nous rappelle que ce qui est arrivé à Israël, herinnert ons aan dat wat gebeurd is met Israël, doit aussi nous servir d'exemple. moet ook voor ons tot voorbeeld dienen. Parce qu'il nous est dit que toutes ces choses sont arrivées pour nous servir d'exemple. Omdat er geschreven staat dat al deze dingen gebeurd zijn, opdat het tot ons tot voorbeeld mogen zijn. Et on rajoute un élément d'information important. En er wordt er een belangrijk element aan toegevoegd. On nous dit que cela doit nous servir d'exemple à nous qui sommes parvenus à la fin des temps. Omdat er eigenlijk heel specifiek naar verwezen wordt van, kijk, het is bestemd voor ons op het einde der tijden. Qu'est-ce qui a pu arriver à Israël qui peut nous servir d'exemple à nous aujourd'hui? Wat is er dan eigenlijk, dus de vraag is, wat is er eigenlijk gebeurd met het oude Israël dat een voorbeeld is, wat een oproep is voor ons vandaag nu? Paul, dans Éphésiens chapitre 6, va nous décrire comment nous préparer. Paulus gaat in de Efezebrief, hoofdstuk 6, ons uitleggen hoe wij ons nu vandaag kunnen voorbereiden. Et va nous dire quels sont les types d'armes que nous devons avoir pour lutter contre l'ennemi. En hij zal ons erop wijzen welke wapenuitrusting wij nodig hebben, opdat wij de strijd zouden kunnen aangaan die we gaan moeten voeren vandaag. Et dans Éphésiens chapitre 6, nous pouvons lire En dus in Efeze, hoofdstuk 6, kunnen we het volgende lezen. les versets 10 et 11. De versen 10 en 11. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu. Dus Efeze hoofdstuk 6, vers 10. Voorts, wees krachtig in de Here en in de sterkte zijner macht. Doet de wapenrusting Gods aan om te kunnen standhouden tegen de verleidingen des duivels. Pourquoi? Waarom? Afin de tenir ferme contre les ruses du diable. Opdat wij zouden kunnen standhouden tegen de verleidingen van de Satan. Pourquoi cela est-il important? Dus waarom is dat dan belangrijk? Parce que dans l'histoire d'Israël, dans le passé, Omdat in de geschiedenis van Israël in het verleden, Satan a précisément utilisé des ruses heeft Satan net de misleiding gebruikt pour pervertir le peuple de Dieu. om Gods volk weg te trekken. Et si nous revenons en arrière dans Nombre chapitre 25, En als we teruggaan dus naar Numeri, hoofdstuk 25, nous voyons que le peuple d'Israël, juste avant d'entrer dans la Canaan terrestre, dan zien we net voordat het volk klaar staat om binnen te gaan in het beloofde land, in Kanaan. ils sont au bord de la Canaan. Dus ze zitten aan de grens van Kanaan. Rien ne peut les empêcher d'entrer dans la Canaan. Dus eigenlijk is er niets die hen nog kan weerhouden om het beloofde land binnen te gaan. In Mais à ce Kanaan. moment précis, quelque chose va arriver. Maar net op dat moment gaat er zich iets voordoen. À ce moment précis, Satan va utiliser un stratagème. Dus op dat moment gaat Satan echt een strategie gaan uitwerken. Et ce terme ruse que nous trouvons dans Éphésiens chapitre 6, En dus ja, list, dat wij zien, dus verleiding, list, die we zien in Efeze, nous le trouvons notamment 2 fois dans l'Ancien Testament. vinden we ook 2 maal terug in het Oude Testament. Dans Daniel 8, In Daniel 8, où on nous dit que la petite corne utilise les ruses waar we zien dat de kleine hoorn op diezelfde manier te werk gaat, dus via misleiding, via list. et dans Nombre chapitre 25. En ook in Numeri, hoofdstuk 25. Le verset 1 nous dit Dus in het vers 1,
le peuple commença à se livrer à la débauche avec les filles de Moab. Elles invitèrent le peuple au sacrifice de leur Dieu, et le peuple mangea et se prosterna devant leur Dieu. Daar lezen we dus vanaf vers 1 tot 2. Terwijl Israël in Sittim verbleef, begon het volk ontucht te plegen met de dochters van Moab. Deze nodigden het volk tot het slachtoffers van haar goden, en het volk at daarvan en boog zich neder voor haar goden. Comment cela a-t-il été possible? Hoe is zoiets mogelijk? Nous voyons à la fin du chapitre, We zien op het einde van het hoofdstuk, eh bien, la réponse à cela. zien we daar het antwoord op die vraag. Puisque l'Éternel va parler à Moïse, Omdat God gaat spreken tot Mozes. et au verset 16 et 17, il va En- dire En in de versen 16 en 17 zegt God: traite les Madianites en ennemis et tuez-les, car ils se sont montrés vos ennemis. Je moet de Moabieten eigenlijk doden, en er tegen strijden en doden, omdat zij zich als vijand hebben opgesteld jegens jou. Pourquoi? Waarom? En vous séduisant par leur ruse. Door je te verleiden via hun genlisten. Ainsi donc, ce que nous avons lu au verset 1 du chapitre 25 Dus wat we zo net gelezen hebben in vers 1 bij hoofdstuk 25, est la conséquence du stratagème que Balaam va donner au roi de Moab pour séduire le peuple d'Israël. dus wat we gelezen hebben dus in dat eerste vers, is eigenlijk de uitwerking van de strategie dat eigenlijk Biliam eigenlijk gegeven heeft aan de koning om het volk te misleiden. Et nous trouvons ce commentaire dans Patriarches et Prophètes. En dit is ook hetgene wat we lezen in het boek Patriarchen en Profeten. Tout d'abord, il n'y a pas eu beaucoup de rapports entre les Israélites et leurs voisins idolâtres. Dus tot dan toe was er eigenlijk nog niet zo heel veel contact geweest tussen Israël en de omringende heidense volkeren. Mais bientôt, on vit se glisser dans le camp Maar stilaan zien we dat er in het kamp dingen binnenglippen. les femmes moabites dont le plan était d'entraîner les Hébreux dans l'immoralité et l'idolâtrie. Dus we zien dat de Moabitische vrouwen binnenkomen in het kamp en met de uitdrukkelijke bedoeling om eigenlijk het volk van God eigenlijk weg te trekken en te verleiden, misleiden. Comment ont-elles procédé? Dus hoe hebben ze dat gedaan? Leur but était si habilement voilé Dus hun doel was eigenlijk niet opzichtig. Hè? sous le couvert de l'amitié Ze hebben dat gedaan onder het mom van de vriendschap. que nul ne songea à les suspecter, pas même les chefs du peuple. Dus dat er niemand hen in de gaten had van, of als verdacht zag, zeker ook niet de leiders van het volk. À la suggestion de Balaam, Dus op de suggestie van Biliam le roi de Moab organisa une grande fête en l'honneur de leur Dieu. had de koning van Moab een groot feest georganiseerd ter ere van de God van Israël. Et il était entendu que Balaam inviterait les Israélites à y assister. En dus het was afgesproken dat Biliam er ging voor zorgen dat Israël tot dat feest zou gaan. Considéré par le peuple comme un prophète de Dieu, il n'eut pas de peine à atteindre son but. Dus daar Biliam gekend was onder het volk van God als een profeet, had hij ook wel weinig moeite om het volk daartoe te brengen. Une foule d'Israélites qui l'accompagnèrent à la fête furent pris dans les filets de Satan. Dus een grote menigte van het volk van God die eigenlijk meeging naar dat feest, werden uiteindelijk verstrikt in het net van Satan. Charmés par la musique et les danses, Zij werden bekoord door muziek en dans. séduits par la beauté des prêtresses, Ze werden verleid door de schoonheid van de priesteressen. ils oublièrent leur fidélité à l'Éternel Zijn ze eigenlijk hun trouw ten opzichte van de eeuwige God? et participèrent au divertissement. Zijn ze dus hun trouw verloren en hebben ze deelgenomen aan deze feestelijkheden? Et lorsque le vin va faire son effet, En op het moment dat dan ook nog een keer de wijn zijn effect begint te hebben, les passions vont se débrider. beginnen de passies naar boven te komen. Leur conscience va être paralysée. Hun geweten wordt volledig stilgelegd. Et ils vont se laisser aller à se prosterner devant ces idoles. En komen ze er uiteindelijk toe om zich neder te werpen en dus die afgodsbeelden te aanbidden.
à offrir des sacrifices à ces idoles. Ze komen er ook toe om offers te brengen tot die afgoden. Et elle conclut en disant, En Ellen White sluit met te zeggen: il ne fallut pas longtemps pour que ce poison mortel het duurde niet lang vooraleer dat die giftige cocktail répandit son infection à travers tout le camp. eigenlijk een uitwerking had over het gehele kamp van Israël. Le texte que nous avons lu de Paul dans 1 Corinthiens nous dit que, eh bien, nous risquons de répéter l'histoire d'Israël. Laten we teruggaan aan die tekst van de tekstlezing waar Paulus in een Korinthebrief zegt van kijk, de geschiedenis van Israël is ons geschreven tot lering opdat die dingen zich gaan herhalen. Or, alors que le peuple est en train de rentrer dans la Canaan, Dus terwijl het volk van God eigenlijk klaar staat om binnen te gaan in het land Kanaan, alors que Dieu a montré que c'est lui qui combattait pour le peuple, terwijl God eigenlijk getoond had dat hij eigenlijk aan het strijden was voor zijn volk, en donnant Jéricho, door Jericho te geven, nous voyons dans le chapitre 2 du livre des Juges dan zien we in het hoofdstuk 2 van Richteren que Josué va renvoyer le peuple dat Jozua het volk terugstuurt, pour que chacun des enfants prenne part de l'héritage. opdat elk erfgename, elk kind deel zou hebben aan de erfenis. Et il nous est dit, pendant toute la vie des anciens qui survécurent à Josué, ils avaient vu toutes les grandes choses que l'Éternel avait faites en faveur d'Israël. En er staat dus dat alle oudsten die eigenlijk ouder waren dan Jozua, er eigenlijk zij hebben eigenlijk de kans gehad, zij waren bevoorrecht door alle grote daden van God gezien te hebben. Et on voit qu'il suffit que Josué meure En we zien dat Jozua sterft, pour que la génération qui suit opdat de generatie die erop volgt, a oublié ce que l'Éternel avait fait en faveur d'Israël. die generatie die dus erop volgt, die is vergeten wat de Heer allemaal gedaan had voor die generatie. Une génération Het had slechts 1 generatie nodig om het te vergeten. suffit pour oublier ce que l'Éternel a fait. Ja, dus het was geen 1 generatie was genoeg om te vergeten al de grote daden van God. Nous sommes au moins 6 générations après le début de notre mouvement. Wij zijn ondertussen al ongeveer 6 generaties na het begin van onze adventbeweging. Vous imaginez combien on a pu oublier, eh bien, ce qui animait nos pionniers. 6 generaties is ruim voldoende opdat we ons zouden kunnen inbeelden wat we al allemaal vergeten zijn van de geest en de kracht en de drijfveer die onze pioniers gestuurd hebben in die beweging. Et nous avons une clé très importante qui nous montre pourquoi le Seigneur voulait que le peuple d'Israël rentre en guerre contre ces peuples-là. En we zullen een element zien, een sleutel zien, een element die ons laat begrijpen waarom het eigenlijk zo belangrijk was dat het volk van Israël weerstand zou moeten geboden hebben tegen al die volkeren. Et la clé, nous la trouvons dans Juges chapitre 3, le verset 2. Dus die sleutel vinden we terug in Richteren, hoofdstuk 3, vers 2. Et nous lisons verset 2. L'Éternel voulait seulement que les générations des enfants d'Israël connussent et apprissent la guerre, ceux qui ne l'avaient pas connue auparavant. Dus verset 2 jusqu'à Verset 2. Dus vers 2. Slechts opdat de geslachten der Israëlieten, voor zover zij daarvan tevoren geen ervaring hadden, met de strijd vertrouwd zouden raken, doordat hij hen daarin oefende. Pourquoi? Dus waarom? C'était la seule solution, eh bien, que le peuple d'Israël comprenne combien il devait dépendre de Dieu. Dat was de enige methode dat God eigenlijk had om aan zijn volk te leren hoezeer zij afhankelijk waren van hem. Parce que Dieu avait dit que je combattrai à votre place. Omdat God gezegd had van, ik ga strijden voor jullie. Le peuple de Dieu devait comprendre combien il devait dépendre. Le peuple d'Israël devait comprendre combien il devait dépendre de Dieu seul. Ja, dus het was dan ook heel belangrijk dat het volk van God volledig zou begrijpen dat zij ten alle tijden afhankelijk zijn in die strijd van God. Se pourrait-il que, eh bien, nous soyons dans le même cas aujourd'hui?
zou het kunnen dat ook wij vandaag in diezelfde toestand zijn. Mark Finlay a pu déclarer: Mark Finlay heeft op een bepaald moment gezegd: les croyants du Nouveau Testament n'ont pas renversé le monde, dat de gelovigen van het Nieuwe Testament, die hebben niet zomaar de wereld omgegooid avec un évangile qui mélangeait la philosophie orientale avec la doctrine chrétienne. met een filosofie die eigenlijk een mengeling is van het Oosterse denken met een beetje van het Westerse denken. Nous ne devrions pas non plus le faire. Wij zouden dat dus ook niet moeten doen. Les croyants du Nouveau Testament ne cherchaient pas à entrer en contact Dus de gelovigen van het Nieuwe Testament, die hebben er niet naar gestreefd of gezocht om in contact te komen avec la présence divine à l'intérieur d'eux-mêmes. met de goddelijke aanwezigheid binnenin zichzelf. Ils regardaient au Seigneur crucifié, Maar ze keken met het oog op de gekruisigde Christus. ressuscité et qui allait revenir. Hij die opgestaan is en die zou wederkeren. Et leur vie était transformée. En dat heeft hun leven veranderd. Et pourtant, nous constatons aujourd'hui que le syncrétisme est en train de prendre de plus en plus de place. En toch, ondanks dit voorbeeld, die getuigenis van de eerste christenen, zien we dat de dag van vandaag, die leer waarbij dat men stelt van je moet kijken in uzelf, naar dat goddelijke aspect in uzelf, dat die leer meer en meer ingang vindt. Dans le chapitre 27 de la tragédie des siècles, In het hoofdstuk 27 van de Wens der Eeuwen nous avons une description de deux types de réveils qui ont lieu. zien we een beschrijving van 2 opwekkingen die zullen plaatsvinden. Et avant de vous lire cette citation, j'aimerais vous commenter un événement qui a eu lieu aux États-Unis il y a quelques années. En vooraleer dat we dieper ingaan op het citaat uit het Wens der Eeuwen, zou ik eigenlijk eerst een getuigenis willen delen met datgene wat niet zo lang geleden zich heeft voorgedaan in de Verenigde Staten. Et lors d'une rencontre organisée par notre Église, En tijdens een bijeenkomst dat georganiseerd werd door onze kerk, plusieurs orateurs étaient présents, verschillende van de toehoorders waren aanwezig, dont le célèbre orateur Leonard Sweet, waaronder ook de bekende spreker Leonard Sweet, qui est un prédicateur évangélique, die een evangelist, predikant is, dus een predikant die evangelist is. qui a écrit environ une soixantaine de livres Die man heeft een 60-tal boeken geschreven. et qui est considéré aujourd'hui aux États-Unis En in de Verenigde Staten wordt hij vandaag beschouwd comme l'un des chrétiens les plus influents d'Amérique. als een van de invloedrijkste sprekers en christenen in de Verenigde Staten. Il fait sa présentation Hij doet zijn voordracht et parmi l'auditoire, en binnen die mensen die Se trouvait- toehoorders, parce qu'il était également invité, Don McIntosh du Weimar Institute. dus een van die mensen die aan het luisteren was Don McIntosh. Dus die man zit dus in het Weimar Instituut. Et donc, Don McIntosh est interpellé par ce qu'il entend, parce que la présentation n'est pas biblique. Don McIntosh is ergens wel geraakt, maar vooral geraakt omdat datgene wat gebracht werd eigenlijk niet bijbels is. Et il va le voir le soir et discute avec Leonard Sweet. Dus 's avonds gaat hij naar die spreker, Leonard Sweet, om erover te spreken. Et lui dit, est-ce que je peux te demander quelque chose? En hij begint dus, mag ik jou iets vragen? Est-ce que tu peux lire le chapitre 27 de ce livre que je te donne? Ik heb hier een boek bij mij. Zou je bereid zijn om hoofdstuk 27 te lezen van het boek dat ik hier bij mij heb? Et ce livre, c'est la tragédie des siècles. En dus dat boek, dat is de Wens der Eeuwen. Et demain matin, nous allons échanger ensemble. Over de grote strijd, excuseer. Ja. Et demain matin, nous allons discuter. En morgen gaan we daarover van gedachten wisselen. Leonard Sweet est d'accord. Dus hij stemt ermee in. Hij zegt, oké, we gaan dat doen. Et voici un extrait du chapitre. En dus nu, dus uit de grote strijd, hoofdstuk 27, een citaat. Les réveils populaires sont trop souvent produits par des appels à l'imagination. Dus de populaire opwekkingen zijn vaak het resultaat van emotionele opwekkingen. Par l'excitation des émotions. Die gestoeld zijn op het, maar het is eigenlijk sterk uit de excitation. Dat is dus echt een krachtige drijfveer van emoties, van opwinding.
Ja, dus extase vorm van opwinding. Ja. Er zijn een beetje werkwoorden te weinig in het Nederlands. Ils satisfont le goût du clinquant, le goût de la nouveauté. Zij, Ils dus satisfont le goût die de la nouveauté. opwindingen proberen ons eigenlijk een soort van smaak te geven van steeds iets nieuws. Les convertis, touchés de cette façon, sont peu désireux d'écouter les Écritures. Diegenen die zich daarmee inlaten, die dus zich daarin laten bekeren in zekere zin, die worden heel weinig gestuurd om te gaan luisteren en zich te verdiepen in het woord van God. Le témoignage des apôtres et des prophètes les laisse indifférents. De getuigenis van de apostelen en de profeten laat hen eigenlijk koud. Les services religieux qui n'ont rien de sensationnel ne les attirent pas. De godsdienstige activiteiten of gebeurtenissen die eigenlijk die niet prikkelend zijn voor de zintuigen, dus die niet sensationeel zijn, dat trekt hen niet aan. Les messages qui ne font appel qu'à la raison ne trouvent aucun écho dans leur âme. Dus de boodschappen die enkel maar beroep doen op het rationele, op het denken, geeft eigenlijk, gaat niet diep ingaan. Les avertissements positifs de la parole de Dieu qui concernent directement leurs intérêts éternels sont pour eux lettres mortes. Dus de positieve waarschuwingen die geschreven staan in Gods woord en die te maken hebben met die rechtstreeks te maken hebben met hun persoonlijke wat belangrijk zou zijn voor hen persoonlijk, die blijven voor hen dode letter. Pour empêcher cette œuvre de réveil, dus om die opwekking tegen te gaan, Satan suscite des contrefaçons. Gaat Satan eigenlijk een tegenbeweging opstarten. En donnant l'impression que la bénédiction en hij geeft eigenlijk aan dat de zegening se trouve sur les églises qui l'égarent. Dat de zegening berust op de kerken die eigenlijk aan het afwijken zijn. De grands réveils vont se produire. Dus grote opwekkingen doen zich voor. Et des multitudes vont attribuer au Seigneur en grote menigten gaan zaken toekennen tot God. Des choses qui proviennent d'un autre esprit. Maar het zijn eigenlijk zaken die niet van God komen, maar die eigenlijk van een andere geest komen. Déguisés sous le manteau de la religion. Dus onder het mom van godsdienst. Satan tentera d'étendre son influence sur le monde chrétien. Zal Satan er eigenlijk proberen toe te komen om zijn invloed binnen de christelijke wereld te vergroten. Et donc, c'est juste un extrait que je viens de vous lire de ce chapitre sur les réveils modernes. En ik heb nu net een paragraaf gelezen uit het hoofdstuk die dieper ingaat over hoe het allemaal zal gebeuren in die opwekkingen. Et donc, Leonard Sweet lit ce chapitre. En Leonard Sweet die leest dus dat hoofdstuk. Et il pose avant la question à Don McIntosh. En die vraagt aan Don McIntosh, vooraleer dan ze echt dat gesprek beginnen, vraagt hij aan Don McIntosh. Est-ce que vous, adventistes, croyez que cette dame est inspirée? Denken jullie Adventisten dat die vrouw die dat neergeschreven heeft, dat zij geïnspireerd geweest is? Et Don McIntosh répond oui. En Don McIntosh antwoordt ja. Mais alors, ce qu'elle décrit, c'est ce que je fais. En dus Leonard Sweet was blijkbaar pinter genoeg om te zeggen, ja, maar dat wat zij neerschrijft, dat is nu net wat ik doe. Mais alors, pourquoi m'invitez-vous? Waarom heb je mij dan uitgenodigd? Est-ce que vous imaginez quelqu'un de l'extérieur, non-adventiste, comprend? Dus eigenlijk het tragische is dat iemand van buiten onze kerk door het lezen van die dingen begrijpt que ce qu'il fait dat datgene wat hij doet correspond à la description du faux réveil décrit dans ce chapitre. Eigenlijk dat wat hij brengt, wat hij doet, dat inderdaad hetgene is die overeenstemt wat in onze geschriften staat als een valse opwekking. Et nous qui avons ce livre, en wij die dit boek hebben, eh bien nous invitons ces gens pensant qu'ils ont un message à nous donner.
Wij, pensons que c'est le type de réveil dont nous avons besoin. ja, dus wij die dit boek hebben, het zijn wij die mensen gaan uitnodigen, denkende dat het zij zijn die een boodschap hebben voor ons. En 2010 est né sous l'impulsion entre autres de Sam Leonor, Dus in 2010 is er een beweging, heeft een beweging het licht gezien onder de stuwing van Sam Leonor. de l'Université Adventiste de la Sierra, Dus iemand verbonden aan dus de Adventistische Universiteit van Aux Sierra États-Unis. in de Verenigde Staten. un mouvement qui est appelé One Project. Is een beweging die gekend is onder de naam de One Project. Et qui rayonne un petit peu partout à travers le monde. En die een beetje zijn uitstraling heeft overal ter wereld. Et parmi les invités se trouve Leonard Sweet. En opnieuw, een van de genodigden is opnieuw die Leonard Sweet. Leonard Sweet qui a été invité aussi à Loma Linda. Diezelfde man is ook uitgenodigd geweest in Loma Linda. Et Leonard Sweet et Brian McLaren Dus Leonard Sweet samen met Brian McLaren sont les deux figures emblématiques du mouvement qui est appelé aujourd'hui Emerging Church. zijn twee sleutelfiguren in die beweging die wij nu kennen als de Emerging Church. Et parmi ce mouvement, En binnen die beweging on insiste et Leonard Sweet eh bien, a défendu publiquement le mysticisme catholique romain. Dus tijdens die samenkomst werd het mystieke binnen de katholieke kerk sterk naar voren gebracht en verdedigd. C'est-à-dire être capable d'écouter sa voix intérieure. Dus het komt er eigenlijk op neer dat men ertoe komt en dat men eigenlijk de mensen ertoe aanzet om te luisteren naar die godsdienstige stem in zich. Tout tourne autour du fait de savoir comment écouter eh bien, cette voix à l'intérieur de soi. En dus men leert aan de mensen hoe zij kunnen luisteren naar die godsdienstige stem in zich. Et comme le déclare le célèbre écrivain John MacArthur, c'est un écrivain évangélique, En dus een andere evangelische schrijver, MacArthur, die stelt: le mysticisme recherche des impressions, het mysticisme gaat eigenlijk vooral op zoek naar indrukken, l'imagination, naar beelden, des visions personnelles, naar persoonlijke visioenen, des voix intérieures, naar innerlijke stemmen, des illuminations privées, naar persoonlijke ervaringen, zou ik zeggen. Ja. et rejette eh bien, la compréhension rationnelle. En gaat dus het rationele denken en het rationele begrijpen wegduwen. Et dans un livre, Leonard Sweet va déclarer, En dus in een boek gaat Leonard Sweet stellen, en s'appuyant sur le célèbre théologien jésuite Karl Rahner, en hij steunt daarvoor op een bepaalde jezuïet, Jan Kanner. le chrétien de demain sera un mystique qui aura vécu quelque chose ou il ne le sera pas. De christen van morgen zal iemand zijn die een innige persoonlijke beleving heeft meegemaakt, of hij is het niet. Et donc Leonard Sweet minimise l'importance du sang de Christ. En dus dat komt er eigenlijk op neer dat alles naar zichzelf getrokken wordt, naar eigen ervaringen. En dus het bloed van Christus komt eigenlijk niet meer ter sprake. Et va enseigner que tous les chemins spirituels, même ceux qui sont en dehors du christianisme, mènent à Dieu. En dus op die manier stelt men dat alle wegen, zelfs diegene buiten het christendom, dat alle wegen leiden eigenlijk op die manier tot Christus. Et dans Parabole, nous pouvons lire que Ellen White nous avertit Ellen White verwittigt ons: le retour du Christ se produira à l'heure la plus critique de l'histoire de notre planète. dat de wederkomst van Christus zal net op dat moment plaatsvinden, op het meest kritische moment binnen de heilsgeschiedenis. Satan agira avec toutes les séductions de l'iniquité. Dus Satan zal met alle verleidingen van de afgoden, afgoden duwt weg, met alle verleidingen van wat verleidelijk is, naar ons komen. Non seulement Satan entraîne le monde dans ses pièges, Dus Satan zal dus niet enkel de wereld in zijn net vangen, mais ces séductions ont même envahi les églises qui se déclarent chrétiennes.
Maar hij zal op die manier ook de kerken die zich christelijk noemen ook in zijn net vangen. Et Paul, dans Galates, nous avertissait déjà. En Paulus verwittigt ons in de brief aan de Galaten, Dans Galates chapitre 1, dus in Galaten hoofdstuk 1, le verset 6 à 9, dus de versen 6 tot 9, où Paul eh bien, nous interpelle en disant waar Paulus eigenlijk ons aanspreekt. Je m'étonne que vous vous détourniez si promptement de celui qui vous a appelé par la grâce de Christ pour passer à un autre évangile. Dus in hoofdstuk 1, vers 6 van de Galatenbrief schrijft Paulus: Het verbaast mij dat gij u zo schielijk van diegene die u door de genade van Christus geroepen heeft, laat afbrengen tot een ander evangelie. Non pas qu'il y ait un autre évangile, En dat is geen evangelie. mais il y a des gens qui vous troublent et qui veulent renverser l'évangile de Christ. Er zijn echter sommigen die u in verwarring brengen en het evangelie van Christus willen verdraaien. Et nous voyons au travers de ces 4 versets Dus wij zien doorheen deze 4 versen que Paul utilise plusieurs fois cette expression un autre évangile. dat Paulus verschillende keren die term gebruikt, een ander evangelie. Et il va reprendre ce terme dans 2 Corinthiens chapitre 11 verset 4. En dus in 2 Korinthe hoofdstuk 11 vers 4 neemt hij die term opnieuw, een Mais ander evangelie. Nous donner une autre précision. Maar hij gaat er nog iets aan toevoegen. Il dit si quelqu'un eh bien, vient vous prêcher un autre Jésus que nous avons prêché, Daar zegt hij, als iemand een andere Christus brengt dan diegene die wij gepredikt hebben, ou si vous recevez un autre esprit of als u een andere geest gegeven wordt que celui que vous avez reçu, dan diegene die je gekregen hebt, ou un autre évangile que celui que vous avez embrassé, of een andere evangelie dat jullie aangenomen hebben, un autre Jésus, een andere Jezus, un autre esprit, een andere geest, un autre évangile, een andere evangelie. eh bien cela correspond à ce mouvement Emerging Church qui aujourd'hui prend de l'ampleur à travers le monde. Dat zijn nu net die dingen die we herkennen in die beweging die we noemen de Emerging Church en die eigenlijk zelfs wereldwijd wordt. De quel évangile pourrions-nous eh bien, nous détourner si promptement? Van welke evangelie zouden we eigenlijk zo snel kunnen weggaan? Parce que on pourrait opposer les deux. We zouden eigenlijk die twee zelfs tegenover elkaar kunnen stellen. Emerging Church est une église qui eh bien, reste fidèle à des principes. Je hebt enerzijds de Emerging Church en anderzijds heb je dan de kerk die eigenlijk getrouw blijft aan haar geloofsprincipes. Mais est-ce que c'est aussi simple que cela? Maar is het eigenlijk zo eenvoudig als dat? Avons-nous réellement compris ce qu'était l'évangile? Hebben wij werkelijk begrepen wat het evangelie echt betekent? Se pourrait-il, comme j'ai essayé d'aborder hier soir, que nous soyons dans la même condition que Nicodème? Zou het eigenlijk kunnen, en dat is ook het thema dat we gisteravond nog wat aangeraakt hebben, zou het kunnen dat wij eigenlijk in dezelfde toestand zijn als Nicodemus? Parce que lorsque Jésus dialogue dans Jean chapitre 3, Als we Johannes hoofdstuk 3 nemen, waar Christus een gesprek heeft met Nicodemus, en disant « En vérité, je te le dis, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. » dus vers Verset 3. Jezus antwoordde en zeide tot hem, voorwaar, ik zeg u, tenzij iemand wederom geboren wordt, kan hij het koninkrijk Gods niet zien. On voit que Jésus met l'accent sur quelque chose de très particulier. Dus we zien dat Christus hier de focus legt op iets dat heel specifiek is. Parce que pour rentrer dans le royaume de Dieu, Om het koninkrijk Gods te kunnen toetreden, s'il n'y a pas de nouvelle naissance, als je niet geboren wordt, on ne peut rentrer dans le royaume de Dieu. C'est Dan- pas possible. dan kan je niet toetreden tot het koninkrijk Gods. Et Nicodème au verset 4 demande En het vers 4 gaat Nicodemus vragen, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? hoe kan een volwassen iemand wederboren worden? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Kan hij terug in de baarmoeder gaan van een moeder en opnieuw geboren worden? Est-ce que nous savons réellement aujourd'hui comment vivre cette nouvelle naissance? Weten wij, begrijpen wij, weten wij wat dat eigenlijk betekent om wederboren te zijn? Ou est-ce que nous nous posons la question, comment faire? Of stellen wij ons ook de vraag van, ja, maar hoe moet dat? Parce que au final,
nous pourrions nous retrouver dans la situation des vierges sages et folles, Want uiteindelijk zouden we tot in een toestand kunnen terechtkomen van de wijze en dwaze maagden. et allons dans Matthieu 25, Dus als we naar Matthäus 25 gaan, parce que les deux want, attendent l'époux, want beide groepen, zowel de wijze als de dwaze maagden, kijken uit naar de bruidegom. les deux ont leur lampe, Beide hebben lampen. les deux vont s'endormir, Beide gaan eigenlijk in slaap vallen. les deux vont se réveiller. Beide komen wakker. Et pourtant, il y a une différence énorme entre les deux. En nochtans is er een wezenlijk verschil tussen de twee. Parce que à la fin, Jésus va leur dire, Want op het einde zegt Christus, au verset 12, bij het vers 12, je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. dus bij vers 12, maar hij antwoordde en zeide, voorwaar, ik zeg u, ik ken u niet. Certains ont pu dire, eh bien, que les vierges sages s'étaient trouvées là, au bon endroit, au bon moment. Sommigen zouden kunnen zeggen van ja, die wijze maagden die waren net op het goede moment op de goede plaats. Mais c'est complètement oublié que les vierges sages Maar dat is eigenlijk voorbijgaan aan het feit dat de dwaze maagden ont fait la provision d'huile, hebben ook een voorraad olie. c'est-à-dire la provision de Saint-Esprit. Dat wil zeggen het innemen van de Heilige Geest. Or, on nous dit que le Saint-Esprit nous conduira dans toute la vérité. En we weten dat de Heilige Geest ons zal brengen in de volle waarheid. Et le terme grec qui est utilisé ici pour ces vierges sages, pour le terme sage, En dus de Griekse term die gebruikt voor wijze maagden, dus wijs, le terme phronimos, dus de term phronimos, c'est un terme qui signifie intelligent, is een term die in zich houdt het aspect intelligentie, sage, maar wijs, plein de bon sens, vol met gezond verstand, donc sensé, dus ja, gezond verstand, prudent, voorzichtig, avisé. avisé. Dat is, ja, dat kan je niet vertalen, maar dat houdt eigenlijk een soort van matigheid, waarbij dat je een evenwicht hebt tussen extremen. Donc avec tous ces qualificatifs, Dus met al die woorden samen, le conseil qu'elle donne aux vierges folles dus de raad die gegeven wordt aan de dwaze maagden, est un bon conseil. is een zeer goede raad. C'était la seule solution. Het is de enige oplossing. Elles sont conduites par le Saint-Esprit. Ze worden geduwd, geleid door de Heilige Geest. Le problème qu'ont les folles, Het probleem van die dwazen c'est qu'elles n'ont pas eu le temps nécessaire pour faire leur provision. is dat ze onvoldoende tijd hebben gehad om een voorraad op te slaan. Pourquoi? Parce que c'est là le problème. En waarom hebben ze onvoldoende tijd gehad? Want daar ligt nu net het probleem. Et le terme qui est employé en grec pour ces vierges folles, En dus de term in het Grieks opnieuw die gebruikt wordt voor dwaze maagden, c'est le terme moros. dus de term moros, ja. Moros, qui a donné morosité. Dus ja, neerslachtigheid. Ça signifie irréfléchi. Dat wil zeggen dat men onvoorbereid, Folle, dwaas, mais également sans Dieu. maar ook zonder God. Vous voyez la différence? Dus daar zien we de tegenstelling. Elles croient au retour de Jésus. Zij geloven in de wederkomst van Christus. Elles ont leur lampe. Ze hebben die lamp. Elles veulent aller, eh bien, au repas des noces. Ze willen naar de bruiloftsmaal gaan. Mais quand Jésus leur dit « je ne vous connais pas », Maar op het moment dat Christus zegt, ja, maar ik ken u niet. c'est exactement la réponse qu'il fallait dire. Het is net dat antwoord die er moest zijn. Parce qu'elles sont sans Dieu. Want ze zijn zonder God. Elles ne connaissent pas Dieu. Ze kennen God niet. Et c'est ça le drame. En dat is eigenlijk het grote drama. Donc ce terme moros, Dus die term moros on le retrouve dans d'autres paraboles. vinden we ook opnieuw in andere plaatsen, in andere parabels. Allons dans Matthieu chapitre 7, In Matthäus hoofdstuk 7, les versets 22 à 27. 7, 22 tot 27. Et dans cette parabole, nous voyons que Jésus dit au verset 22, Dus hoofdstuk 7, vers 22, daar lezen we. plusieurs me diront en ce jour-là,
Velen zullen ten dien dagen tot mij zeggen, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom? Heere, Heere, hebben wij niet in uw naam geprofeteerd? N'avons-nous pas chassé des démons par ton nom? En in uw naam boze geesten uitgedreven? N'avons-nous pas fait quoi? Beaucoup de miracles en ton nom. En in uw naam vele krachten gedaan? Prenez maintenant ces 3 éléments descriptifs que nous venons de voir et mettez-les en parallèle avec le chapitre de la tragédie des siècles. Als we nu die 3 zaken die we zo net hebben gelezen, die 3 eigenschappen, Et ça nous donne Alors- une autre perspective. en als we dat naast het hoofdstuk leggen dat we gelezen hebben of doorgenomen hebben in de grote strijd, Et au verset 23, Jésus dit, en in het vers 23 zegt alors Jezus, je leur dirai ouvertement, en dan zal ik hun openlijk zeggen, non pas je ne vous ai jamais connu, niet van ik heb u niet, maar van, jamais connu. ik heb u nooit gekend. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Gaat weg van mij, gij werkers der wetteloosheid. Pourquoi Jésus ose-t-il dire une chose pareille? Waarom durft Jezus eigenlijk zoiets zo scherp te stellen? Nous voyons que, au contraire, We zien in tegenstelling, eh bien, et là on a une description des vierges sages et folles. dus we hebben daar die tegenstelling, de wijze en de dwaze maagden. Quiconque, au verset 26, Dus in het vers 26, on a l'explication. daar zien we dus de uitleg. Quiconque entend ces paroles que je dis Iedereen die de woorden hoort die ik zeg, et ne les met pas en pratique, maar die ze niet in de praktijk brengt, sera semblable à un homme, zal dus gelijk zijn aan een mens. comment? Hoe? Insensé? Ja, dwaas. What? Ok. Le terme qui est employé, c'est le terme moros. De term die daar staat, is opnieuw diezelfde term moros. On nous dit que, eh bien, ce sont ces vierges folles qui n'ont pas mis en pratique la parole de Dieu. Dus met andere woorden, de conclusie is, wat maakt dat die maagden dwaas zijn, is net het feit dat ze niet in de praktijk hebben gebracht datgene wat ze gehoord hebben. Elles ont donc bâti leur maison sur le sable. Ze hebben hun huis gebouwd op het zand. La pluie est tombée, Er is regen, les torrents sont venus, er zijn stormen opgekomen, les vents ont soufflé, er zijn windstoten gekomen, ont battu cette maison, die hebben het huis gegeeseld, elle est tombée dat huis is in elkaar gestort et sa ruine a été grande. en de ruïne die men dan heeft vastgesteld was zeer groot. Et l'attitude des vierges sages, quelle est-elle? En wat is nu de houding van die wijze maagden? Verset 24. Vers 24. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles Ieder die hoort de woorden, ces paroles que je dis et les met en pratique, de woorden die ik uitspreek en die dan ook toepast, sera semblable à un homme prudent die ze dus uitleeft, die zal gelijk zijn als een voorzichtig mens. qui a bâti sa maison sur le roc. Dat zal dus een wijs mens zijn die zijn huis gebouwd heeft op de rots. La pluie arrive, Als dan de regen komt, les vents arrivent, en als er dan wind opkomt, la tempête arrive, als er dan een storm komt, rien ne bouge. niets zal bewegen. Et c'est ce que nous disions hier soir. C'est Ben- que ce qui est devant nous, sans cette connexion avec Dieu, va être très compliqué. Dat is ook hetgene wat we gisteravond gezien hebben. Alles wat voor ons ligt, kunnen wij maar doorstaan, enkel maar als wij die verbondenheid hebben met God. Et la grâce que nous avons, c'est que Dieu a dit qu'il allait s'occuper de tout. En de genade in God zit hem in het feit dat Hij voor alles zal zorgen. Si nous mettons notre confiance en lui, eh bien nous n'avons plus rien à craindre de l'avenir. Als wij ten volle ons vertrouwen in Hem leggen, dan moeten wij eigenlijk niets vrezen voor de toekomst. Soit il prendra soin de nous, Ofwel gaat Hij voor ons zorgen, ou soit, eh bien parce qu'il sait que nous n'avons pas, eh bien les forces peut-être nécessaires pour traverser ce qu'il y a devant nous. of het alternatief is, doordat Hij weet dat wij niet de kracht hebben om doorheen die zaken te gaan die voor ons liggen, Eh bien faire que nous mourions avant, daar zal Hij ons te slaap leggen. avec cette assurance de le revoir. Met de zekerheid dat wij Hem zullen terugzien. Une autre parabole que j'aimerais mettre aussi en perspective, c'est Matthieu 24.
Een andere parabel is Matthäus 24. Le verset 42 à 45. Dus daar vanaf het vers 42 tot 45. Veillez donc, puisque vous ne savez quel jour votre Seigneur viendra. Dus in het vers 42 van hoofdstuk 24 in Matthäus lezen we: Waak dan, want gij weet niet op welke dag uw Heere komt. Et au verset 44, nous lisons, c'est pourquoi vous aussi tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. In het vers 44, iets verder, zien we: Daarom, wees ook gij bereid, want op het uur dat gij het niet verwacht, komt de Zoon des Mensen. Nous sommes dans le contexte et dans le cadre bien, des vierges sages et folles. C'est le même contexte. We zitten hier nu nog altijd in hetzelfde context van dus die wijze en dwaze maagden. Et maintenant, nous avons ici une description qui est très importante. Maar hier hebben we een andere omschrijving die heel verhelderend is. Au verset 45. In het vers 45. Quel est donc le serviteur fidèle et prudent? Wat is de omschrijving van die voorzichtige en getrouwe dienaar? Que son maître a établi sur ses gens pour leur donner la nourriture au temps convenable. Vers 45. Dus in het vers 45. Wie is dan de trouwe en verstandige slaaf die de Heer over zijn dienstvolk gesteld heeft om hun op tijd hun voedsel te geven? Le terme que nous avons ici, prudent, est le même terme employé pour les vierges sages. Dus de term dat we hier zien, die hier vertaald staat in het vers 45 als verstandig, is eigenlijk hetzelfde woord als gebruikt wordt voor de wijze maagden. Et on rajoute un autre qualificatif qui est celui de fidèle. Maar naast verstandig komt er nog een kenmerk bij, namelijk trouw. En clair, c'est celui qui a confiance dans les promesses de Dieu. Dus dat is diegene die dus zijn vertrouwen legt in de beloftes van God. Donc en définitive, les vierges sages, Dus met andere woorden, die wijze maagden elles ont fait une provision d'huile. hebben voldoende olie opgeslagen. Pourquoi? Waarom? Parce qu'elles ont mis en pratique la parole de Dieu. Omdat zij het woord van God uitgeleefd hebben. Elles se sont nourries de la parole de Dieu. Ze hebben zich gevoed aan het woord van God. Mais elles ont fait également quelque chose d'important. Maar ze hebben daar bovenop nog iets gedaan dat heel belangrijk Elles is. ont également nourri celles qui étaient affamées. Maar ze hebben ook te eten gegeven aan zij die honger hadden. Elles n'ont pas gardé pour elles-mêmes cette parole de Dieu. Ze hebben dus dat woord van God niet enkel voor zichzelf gehouden. Alors que peut-être tout semblait s'écrouler autour d'eux. Dus ondanks het feit dat ogenschijnlijk alles rondom zich heen eigenlijk aan het instorten was, Peut-être que l'apostasie régnait tout autour d'eux. al bleek het zo alsof dat de afvalligheid overal heerste, Ces vierges sages ont vu au-delà. hebben die wijze maagden verder gezien dan dat. Elles ont vu que Dieu est le rémunérateur de leur foi. Ze hebben gezien dat God aan de kern ligt, aan de basis ligt van hun geloof. Elles ont développé une relation intime avec Dieu Ze hebben daar een zeer intense band leren hebben met God. et ont permis à d'autres de développer cette relation intime avec Dieu. En daarin hebben ze dan ook aan anderen meegegeven, opdat ook zij die band met Christus zouden leren hebben. Elles se sont appropriées les promesses de Dieu dans leur vie. Ze hebben de beloftes van die in het woord staan zich eigen gemaakt in hun leven. Et elles n'ont pas accompli ce que Paul déclare dans Éphésiens 4, verset 14. Dus ze hebben niet deel aan wat er staat in Efeze 4, vers 14. De ces enfants qui sont flottants et emportés à tout vent de doctrine. Dus het zijn geen kinderen die als een boei op een wilde zee heen en weer geschud worden. Parce que ce qui caractérise ces vierges folles, Want datgene wat kenmerkend is voor die dwaze maagden, elles font dépendre de leur foi des autres. hun geloof hangt eigenlijk in grote mate af van anderen. Elles n'ont pas su développer une colonne vertébrale qui fait que quoi qu'il advienne, elles restent fidèles. Ja? Dus die dwaze maagden hebben geen ruggengraat die er eigenlijk voor zorgt van wat dat er ook gebeurt, dat zij standvastig blijven. Elles sont devenues un petit peu un thermomètre, s'adaptant à la température. Ja? Ze zijn eigenlijk veel eerder een thermometer die zich eigenlijk aanpast aan de omstandigheden.
Ellen White, dans Parabole, eh bien, déclare que les vierges folles ne sont pas des hypocrites. En Ellen White stelt dat die dwaze maagden eigenlijk geen hypocrieten zijn. Elles respectent la vérité. Die dwaze maagden die kennen en nemen ook de waarheid aan. Elles ont soutenu la vérité. Ze hebben die waarheid ondersteund. Elles aiment la compagnie des croyants. Ze begeven zich graag in samen zijn met gelovigen. Mais elles ne se sont pas abandonnées à l'action de l'Esprit. Maar ze hebben zich niet overgelaten aan het werk van de Heilige Geest. Elles n'ont pas brisé leur cœur sur le rocher, sur Jésus-Christ. Ze hebben hun hart niet laten verbrijzelen op het kruis van Christus, op die rots. Et Ellen White nous dit qu'elles sont représentées eh bien, par le terrain pierreux de la parabole du semeur. Dus Ellen White gaat die dwaze maagden als omschrijven van, kijk, dat zijn diegenen, als je de parabel hebt van die zaaier, dat zijn diegenen wiens hart een veld is, maar met nog veel rotsstenen. Elles reçoivent avec empressement la parole de Dieu. Zij nemen gewillig het woord van God aan, mais sans en assimiler les principes. maar zonder daar diepgang in te hebben en zonder de principes eigen te maken. Si bien que l'influence de l'évangile n'est pas durable. Zodanig dat dus datgene wat het evangelie zou moeten te bewerkstelligen, dat niet blijvend is. Et Ellen White continue en disant: En Ellen White gaat verder. Ils ne se sont pas appliqués à sonder son caractère. Zij hebben het eigenlijk niet toegelaten om hun karakter te laten peilen. Ils n'ont pas entretenu de communion avec le Seigneur. Ze hebben dus geen verbintenis, geen band opgebouwd met Christus. Cela rejoint notre parabole de Matthieu 7. Dit gaat, de parabel die we gelezen hebben in Matthäus. Voilà pourquoi ils ne savent comment faire pour croire et pour vivre leur foi. Doordat ze dat allemaal nagelaten hebben te doen, weten ze niet hoe zij hun geloof dienen uit te leven. Et Ellen White les décrit comme ceux qui diront paix et sécurité en temps de crise. En Ellen White omschrijft hen ook als het zijn diegenen die zullen spreken en zoeken naar vrede in tijden van crisis. Se laissant bercer par une fausse sécurité. Zij gaan er toe gebracht worden. Hè. Zij verlangen luisteren naar de woorden die hen eigenlijk die veiligheid geeft. Et alors qu'elles vont se réveiller, elles vont voir l'étendue des dégâts. Maar ze zullen wakker komen en ze zullen zien hoe erg dat de vernieling is rondom hen. Et dans Tragédie, elle continue eh bien, ce commentaire sur ces vierges sages et folles. Dus Ellen White gaat dan nog verder in haar commentaar over die wijze en dwaze maagden. En nous disant que le message qu'elles avaient entendu Door te stellen dat de boodschap die ze gehoord hebben, avait excité leur crainte, had hun vrees opgewekt, mais elles s'étaient reposées sur la foi eh bien, de leurs frères. maar ze hebben zich berust op het geloof van hun broeders. Elles s'étaient contentées de la lumière vacillante de leurs émotions. Ze hebben eigenlijk vooral gesteund op het licht van hun emoties, sans avoir parfaitement compris la vérité, zonder eigenlijk echt de diepgang van de waarheid begrepen te hebben. et sans que l'œuvre réelle de la grâce se fût opérée dans leur cœur. En zonder dat de uitwerking van de genade heeft kunnen plaatsvinden in hun hart. Et nous lisons qu'elles sont allées au devant de l'époux, En dus ze zijn uitgegaan naar de bruidegom, eh bien, en espérant une récompense immédiate, met de hoop om onmiddellijk een beloning te verkrijgen. nullement préparées eh bien, à un délai ou à une déception. Maar ze waren helemaal niet voorbereid op een vertraging of een ontmoediging. Et quand est survenue l'épreuve, En eens dat je dus in moeilijkheden komt, la lumière eh bien, affaiblit dan wordt het licht zwakker et leur foi les a abandonnés. en hun geloof heeft hen verzaakt. C'est l'expérience que nous trouvons de celui qui est entré dans la salle du festin sans habit de noces. Hier komen we dan eigenlijk ook bij die parabel van diegene die toetreedt tot de bruiloftsmaal terwijl hij geen wit kleed draagt. Et lorsque nous lisons le commentaire qu'Ellen White fait eh bien, du pharisien et du publicain, nous trouvons des clés extraordinaires.
En een andere parabel, als we lezen de commentaar dat Ellen White schrijft over de parabel dus van die farizeeër en die armen die daar aan het bidden zijn, dan lezen we daar opnieuw een aantal heel belangrijke elementen. Et là où j'aimerais vraiment insister ce matin, En daar waar ik de nadruk zou willen op leggen deze morgen, parce que nous sommes ou dans l'une ou dans l'autre catégorie, omdat uiteindelijk we zitten of in de ene of in de andere. et nous avons vu ce qui caractérise eh bien, ces vierges folles. En dus we hebben gezien wat de kenmerken zijn van die dwaze maagden. Dans Jean chapitre 5 au verset 25, In Johannes hoofdstuk 5, vers 25, Jésus va déclarer, en vérité, je vous le dis, l'heure vient et elle est déjà venue, où les morts entendront la voix du Fils de Dieu, et ceux qui l'auront entendu vivront. dus Johannes 5, vers 25, daar lezen we: voorwaar, ik zeg u, de uur komt en is nu, dat de doden naar de stem van de Zoon van God zullen horen, en die haar horen zullen leven. Si nous transposons ce texte au niveau pratique à nous-mêmes, Als we die tekst nu naar ons brengen, naar het praktische in ons leven, nous voyons que la prophétie d'Ézéchiel 37 dan zien we dat de profetie van Ezechiel 37, nous parle d'une prophétie eh bien, qui va se réaliser à la fin des temps. dat is een profetie dat we weten van, kijk, die zich zal, die werkelijkheid zal worden op het einde der tijden. Cette prophétie des ossements desséchés, Dus dat is Ezechiel 37, is die profetie van die vallei met die dorre beenderen, qui sont sans vie, die dus zonder leven zijn. qui nous caractérisent, frères et sœurs, vous et moi. Maar het zijn net die dorre beenderen die ons kenmerken, u en ik. Et quelque chose va se passer. En er is iets dat zal plaatsvinden. C'est que Dieu va réaliser eh bien, ce qu'il a promis de faire. Dat God zal doen datgene wat hij beloofd heeft van te doen. Texte qui fait écho à Éphésiens chapitre 4 verset 14. In die boodschap, in dat visioen, lezen we eigenlijk ook datgene wat we kunnen lezen in Efeze hoofdstuk 4, vers 14. Où nous lisons « Réveille-toi, toi qui dors ». Waar we lezen, ontwaak hij die slaapt. Relève-toi d'entre les morts Sta op, jij onder de doden. et Christ t'éclairera. En Christus zal jou verlichten. C'est quelque part une réalisation de cette promesse qui est faite dans Ézéchiel 37. Dus die tekst die we zo net hebben aangehaald in Efeze is eigenlijk een tekst die aangeeft dat wat voorspeld wordt in Ezechiel 37 waar zal zijn. Où dans Ézéchiel 37, le Seigneur dit « J'ouvrirai vos sépulcres et je vous ferai sortir de vos sépulcres ». Dus in Ezechiel 37 horen we eigenlijk de boodschap van, kijk, ik ga jullie graven openen en kom uit jullie graven. Et Jésus va d'ailleurs même traiter certains de sépulcres blanchis. En Christus zegt zelfs tot sommigen, jullie witgekalkte graven. Nous sommes ces sépulcres. Wij zijn die graven. Et Dieu a fait la promesse eh bien, qu'il nous relèverait d'entre les morts. En Christus heeft ons de belofte gedaan dat hij ons zal opwekken vanuit die doden. Comment se relever d'entre les morts? Maar hoe kunnen we nu opstaan uit de doden? Nous avons un élément de réponse dans Josué 23, verset 14. En we hebben een eerste antwoord in Jozua. Josué 23, verset 14. Dus 23 vers 14. Voici, je m'en vais maintenant par le chemin de toute la terre. Reconnaissez de tout votre cœur, de toute votre âme, qu'aucune de toutes les bonnes paroles prononcées sur vous par l'Éternel, votre Dieu, n'est restée sans effet. Toutes se sont accomplies pour vous, aucune n'est restée sans effet. Dus in Jozua hoofdstuk 23 vers 14. Zie, ik ga thans de weg van al het aardse. Erkent nu met geheel uw hart en geheel uw ziel, dat niet één van alle goede beloften die de Heere uw God u gegeven heeft onvervuld gebleven is. Alles is voor u uitgekomen, zijnerzijds en niets onvervuld gebleven.
Ainsi donc, au travers de ces textes, nous voyons Dus in deze tekst zien we qu'il nous faut reconnaître de tout notre cœur, de toute notre âme, dat wij eigenlijk geroepen worden om met ons ganse hart te erkennen en te zien en te belijden que la parole de Dieu ne revient jamais à lui sans avoir fait son effet. dat het woord van God nooit leeg terugkomt. Et pour cela, nous devons nous appuyer sur les promesses que Dieu nous a données dans sa parole. En daartoe moeten wij steunen en beroep doen op de beloftes die in Gods woord staan. Promesses de restauration, Een belofte van herstel. promesse de nous donner un cœur de chair et non plus un cœur de pierre. De belofte waarin God zegt van kijk, ik ga jullie een levend hart geven en niet langer een hart van steen. Promesse de nous faire sortir de ces sépulcres blanchis. De belofte dat hij ons zal uithalen uit die witgekalkte graven. Pour nous permettre de vivre la réalisation de 2 versets. Opdat wij eigenlijk de uitwerking mogen zijn van 2 specifieke versen. Apocalypse 14, verset 4. Openbaring, hoofdstuk 14, vers 4. Les vierges sages Dus de wijze maagden suivent l'agneau partout où il va, volgen het lam waar het zich ook naartoe gaat. sans attendre d'être au ciel, Zonder te wachten van in de hemel te zijn, déjà sur cette terre. nu reeds hier op aarde. Et c'est ce qui permet de faire des provisions d'huile. En dat is hetgene die ons in staat stelt om een voorraad olie op te bouwen. Et la réalisation de Jean chapitre 10, verset 27. En het andere vers dat uitwerking kan hebben in ons hart is Johannes hoofdstuk 10 vers 27. Mes brebis entendent ma voix. Mijn schapen horen mijn stem. Je les connais et elles me suivent. Ik ken hen en zij volgen mij. Jésus est en train de dire l'inverse de ce qu'il a dit aux vierges folles. Hier zegt Christus eigenlijk precies het omgekeerde van wat hij gezegd heeft tegen de dwaze maagden. Il est en train de dire je connais les vierges sages. Hier zegt hij, ik ken hen, ik ken die wijze maagden. Les vierges folles, je ne les connais pas. De dwaze maagden, die ken ik niet. Denis Smith a déclaré Een zekere Dennis Smith verklaarde, de grandes victoires personnelles et collectives dus grote persoonlijke overwinningen en ook gezamenlijke overwinningen attendent les enfants de Dieu et l'Église de Dieu. wachten voor eigenlijk zowel de individuele gelovigen als de kerkgemeenschap. Ces victoires seront effectivement acquises pendant les heures de prière intime avec notre Dieu. Die overwinningen die zullen eigenlijk behaald worden door de intense en de diepe momenten van gebed die we hebben met de Heer. Quand nous nous relèverons de notre position à genoux Op het moment dat we zullen rechtstaan van geknield te zijn et sortirons pour faire face à l'ennemi, en dat we zullen uittreden om dus de vijand tegemoet te gaan, les victoires deviendront alors une réalité. op dat moment gaan de overwinningen een realiteit worden. Dieu a fait une promesse extraordinaire dans sa parole. God heeft eigenlijk een wonderbaarlijke belofte gedaan in zijn woord. Parmi des milliers d'autres. Er zijn er eigenlijk duizenden. Mais j'aimerais vous laisser cette promesse pour terminer. Maar om af te sluiten zou ik die laatste belofte willen brengen. Puissions la graver dans notre esprit et dans notre cœur. Opdat wij die zouden mogen kerven, zowel in ons hart als in onze gedachten. Alors que Jésus dit à Simon, Dus terwijl Jezus tegen Simon zegt, Satan vous a réclamé pour vous cribler. en het is in Lucas, Luc 22, verset 31. ja, Lucas 22, vers 31. Le Seigneur a dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Simon, Simon, zie, de Satan heeft verlangd uw lieden te ziften als de tarwe. Mais j'ai prié pour toi, Maar ik heb voor u gebeden, afin que ta foi ne défaille point. dat uw geloof niet zou bezwijken. Et quand tu seras converti, En gij, als gij eenmaal tot bekering gekomen zijt, affermis tes frères. versterk dan uw broederen. Nous retrouvons le même élément que dans la parabole que nous venons de voir. We zien hier eigenlijk hetzelfde element als in de parabels. De donner la nourriture au temps convenable. Dat we de voeding moeten opnemen op het geschikte moment. Que nous puissions nous appuyer sur cette promesse.
Maar we moeten steunen ook op die belofte, où le Seigneur nous dit qu'il prie pour nous waar Christus zegt, kijk, ik bid voor jullie. et que nous puissions demander au Seigneur que notre foi ne défaille point. En opdat wij zouden vragen tot Christus dat ons geloof ons niet in de steek laat. Et Maar in de vertaling ben ik toch nog een element vergeten. Dus het element is van dat wij ons voeden op het juiste moment, dat we steunen op zijn beloften, maar dat we dan uitgaan om te delen datgene wat we ontvangen hebben. Et remarquez, eh bien, ces paroles de Jésus juste après au verset 37. En dus in het volgende vers 37, Lorsqu'il parle de ce qui doit lui arriver. wanneer Christus het geeft over datgene wat hem moet overkomen, Et Jésus dit, car je vous le dis, en Jezus zegt, omdat ik het u zeg, il faut que cette parole qui est écrite s'accomplisse en moi. het woord dat eigenlijk voorspelt, dat geschreven geweest is, moet voorspeld worden in mij. Que nous puissions, frères et sœurs, dire la même chose. Dus in vers 37, want ik zeg u dat dit woord dat geschreven is aan mij in vervulling moet gaan. Zodat wij hetzelfde woord kunnen, of hetzelfde kunnen zeggen. Il faut que cette parole qui est écrite, Ook wij moeten kunnen getuigen dat wat geschreven staat. il faut que cette promesse que Dieu nous a donnée, Wij moeten kunnen getuigen dat de beloftes die God gegeven heeft, eh bien, s'accomplisse en nous. dat al die beloftes waarheid worden in ons. Il faut que cette parole vivante Dat het levende woord, puisse s'incarner et prendre vie en nous. dat levende woord werkelijk deel mag worden van ons. Parce que cette parole que Dieu nous a donnée, Omdat het woord dat God ons gegeven heeft, eh bien, est une parole qui, depuis 2000 ans, est toujours aussi vivante. dat is een woord dat zelfs 2000 jaar later nog altijd even levend is. Que le Seigneur puisse nous accompagner Dat God ons mogen begeleiden. afin de réaliser ce qu'il a promis. Opdat wij, of dat het werkelijk zou mogen worden, datgene wat hij beloofd heeft. Et que nous puissions, eh bien, prendre non pas les promesses qui peuvent nous intéresser, En dat we niet enkel de beloftes nemen die ons interesseren, toutes les promesses que Dieu nous a données dans sa parole, maar alle beloftes die God gegeven heeft in zijn woord. y compris Galates 2:20. Zelfs ook Galaten hoofdstuk 2 vers 20. J'ai été crucifié Ik ben gekruisigd geweest avec Christ. met Christus. Et si je vis, En indien ik leef, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. is het niet langer ik die leef, maar Christus de gekruisigde in mij. Que nous puissions dire au Seigneur, Seigneur, accomplis cette promesse dans ma vie. Dat we mogen zeggen, kijk God, die belofte, dat dit waarheid mag worden in mijn leven. Que nous puissions également, Dat wij ook, Galates 6:14, Galaten 6, 14, dire, dat, pour wij ce ook, qui me concerne, dat we kunnen zeggen, voor wat mij betreft, loin de moi la pensée de me glorifier ver van mij de gedachte om mij te verheffen, d'autre chose of iets anders, que de la croix de notre Seigneur Jésus-Christ, dan het kruis van onze Heer Jezus Christus. par qui le monde est crucifié pour moi, Door wie de hele wereld gekruisigd is voor mij, comme je le suis pour le monde. zoals ik voor de hele wereld. Que le Seigneur réalise cela Dat, dans nos cœurs. dat God dit mag werkelijkheid laten worden Amen. in ons hart. Amen.